Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Alle smaken, Terme 2000, Nieuw Energy Systems, Tetru, Bohaco, Volta Limburg en Carvitaal. Ja, op de bühne hier in het gigantische feestpaviljoen in Exas staat de band knallen om aan te spelen. Die mogen heel de pauze vol spelen en de mensen hier een beetje amuseren. Terwijl er driftig gestemd wordt. We kregen wat sms'jes binnen, we kregen ook een aantal tweets binnen van mensen die niet precies weten welk nummer, welk liedje hij. En in Bestreek hebben ze zich bijna de konjoet gewerkt om die compilatie verder te krijgen. We gaan nog eindelijk kijken wat wordt ongeveer liedje nummer 1 en wat wordt ongeveer liedje nummer 2 en welke liedjes zitten er allemaal tussenin. De compilatie. Wacht niet op later, alles later in de Russische vermisje. Wat is er goed geweest? Voor zijn land, waar niet alleen maar centen geniet. Verzamel schoen op Kom staan op de steen of dans op de tafels. Hang aan de lamp tot die het begift. Want deze vriendschap is onbetaalbaar voor geen miljoen. Wel ik zonder die. Lollo los, komt het mij vieren leven. Lollo hele morgen. Geef het vast, geef maar door nog beleven. Vier bieste resten om. Want als geen dit goed vasthoudt, werkt het niet. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak vast te loven, de leven geluk. En alles wat in de poppenkast komt, brengt die armen op ik vast. Gekjes worden lange oeren, vaste loven, spitsfiguren. 2 dagen is het poppenkastje open. Maar als school zich geen poppenkastje toe, wat jammer nu. Leef in het nu, leef in het hier, geef niet over aan de die. Ik heb geleefd en ik kan met alles zeggen. Leef in het nu, leef in het hier, geef niet over aan de die. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen honderden van glaas op de avond. Vanavond en vannacht. Want deze vette vaste avond. En was van ergens van vriendschap gebracht. Later, maak het net wat vroeger later. Tel niet af, maar we moeten tot een titel niet te dit. Nog later. Nog een uur, hè? Nog een uur, hè? Vastelovend kom mee. Lorenz Affey, hij kiekt nu toch gestaan. Limburg heeft nu in de vastelovens kampioen. Lorenz Affey, hij kiekt nu toch gestaan. De prins zegt het vuur op en iedereen gaat achterom verlangt. Dat nog ons laat. Vastelovend blijft de naam. Lentelied. Met het virus in de bloed. In het begin is het nog braaf. Heel stukje Thijssen wacht nog af. Maar nou de eerste keer al af. Ja, dat is een al verslaafd, kunt ze er echt niet meer van af. Het is mot, maar ik moet de bier zien. Omdat het vastelovend is. Het is God, maar ik ken niet die zien. En ik geef mijne in de bossen, de provincies, in de nacht is morgen langs. In de nacht je post de vloek, maar kan geen schotten van de dag. Nog met je vingers overvallen met z'n allen die dag lang. Dit is de bossen, de provincie. Express. Weken wachten in de stress. Want kunt alleen is vastelovend niet compleet. Totdat we niet meer opstaan. Vliegt regen op die kist. En iedereen die veurt door wat vastelovend
zie je toch. Ik ben een vaste lovensgek, ben het Piet van Hoes, ben het Tiet Toes. Ik ben een vaste lovensgek, lukt de wekker af, lukt niet je snoes. Hoe is de van? Want iedereen is in de war. Hoe is de van? Het is om te buiken zo bizar. Liefde zo storm, gebeuk en gelachen, vasteloven loopt gewoon. Maar als de zon weer gaat schijnen, met het ding goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. De laatste hooie werd nog even zoet gesteld, kom we doe je nog en doe je kitabien. De laatste hooie werd nog even zoet gesteld, alleen nog doorzitters en afwetters en niet. Stijgt in halve aan, weer met de naaste aan. En op de bonken met zijn verre. Wie heeft bestuurd de stijl, Kassel Victoriekeit. Ja, dat worden ze alle 20 finalisten van het 44e LVK. En ik lig de nadruk op het 44, want dat is een vastelovensgetal. Dus de organiserende stichting LVK, die hebben een groot jubileum dit jaar. En die vierden dat met een ludieke Elfstedentocht langs een aantal steden en dorpen in Limburg. Met een grote bus bestikkerd en overal op die 11 plaatsen worden er optredens. En natuurlijk horen weer erbij van LA. Het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours, de allergrootste liedjeswedstrijd van Nederland, viert het 44-jarig bestaan met een bustour door Limburg. En die begint in Guttekoven, de creatieve toeshaven van liedjesmaker en alt-LVK-winnaar Guus Stijnen. Het LVK heeft een bijzondere kracht op het dialect en dat vind ik wel de grootste winst. Dat mensen in het dialect bezig zijn, want de wets, ja, dat hoef ik niet te vertellen, wat er met het dialect aan de hand is. En als je ziet dat zoveel mensen er ieder jaar mee bezig zijn, dan is dat een geweldige ondersteuning voor het dialect. Hey, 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 kom het u mee, kom het u mee, kom het u mee. Hey, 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 kom het u mee, kom het u mee, kom het u mee. Hey, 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 kom het u mee, kom het u mee, kom het u mee. Hey, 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 kom het u mee. Ja, laat ik zeggen, vroeger was het gemoedelijker. En tegenwoordig is het al de Mozenclip hebben. De Mos in de top 10 staan. En de Mos vermeld werden in de polls die er zijn. En ja, dat geeft mij eigenlijk allemaal een beetje te weten. Ik weet dat de avond weer gewonnen in 81. Dat een vriend van mij, die zat in de zaal. Die belde hem in de buurman. Nee, Guus heeft gewonnen. En de buurman, de lag al in buiten, zei, ja, wat heeft hij dan gewonnen? Ja, en ja, dus dat wist helemaal niet waar het over ging. Dus ja, het leefde gewoon totaal niet. En als de jubileumbustour onderweg gaat, moeten we het hebben over het begin van het LVK in 1976. Zo, begin 1, 2, 3, van Is het op de mokerij? Want de start is eigenlijk om te voorkomen dat die Hollandse carnavalslagers de overhand gaan krijgen in Limburg. Is het op de mokerij? We zijn voor 18 en 19 jaar in de tijd, veel op stap, waar het toch overheersend Hollandse vastelovensmuziek wat gedraaid wordt. En wat hoort ze dan geleden? Wat bleef? André van Duin? André van Duin en Brabantse liedjes die ook op de nationale televisie gebracht worden, dat wordt gedraaid. Worstjes op mijn borstjes? Onder andere ja, Paarden in de gang. Geweldig. Dat is eigenlijk een goed nummer, Paarden in de gang. Nou ja, meningen verschillen. Ja, vrij Bert Polis, cultuurwethouder van de gemeente Geleen. Die wordt bijna geobsedeerd aan alles wat met de Limburgs dialect te maken heeft. Ja, en zij is toch wel de voorganger geweest om daar aan te gaan doen. Maar het wordt de eerste jaar wel een echte Geleense aangelegenheid. En, heb ik het goed dat in het begin vooral qua studio hulp is gekomen van Johnny Hoes? Johnny Hoes heeft heel veel gedaan in het beginjaren, ja. Dat is raar toch? Een DW als Hollander zijn, die heeft de start gemaakt voor de LVK.
Ja, dat klopt. Maar het is ook een ondernemer geweest. En hij heeft waarschijnlijk ook goed ingeschat dat er een nieuwe markt zich ging aandelen. En ja, het is prima dat het zo gegaan is in ieder geval. De eerste jaren was het LVK nog vrij onbekend en nog lang niet alle plaatsen in de provincie Numedel. Leedjeschrijver Leon Volders uit Meersen, die was er vroeg bij. Voor hem moet een groot leedje meteen aanslaan. Eigenlijk moet het van een paar dagen zijn zijn leedje. En dan moet het kloppen en dan moet het, en ik heb nu toevallig meer leedjes bij ons gekeken. Denk ik, jammer dat die nooit gedraaid worden. Dat zijn dus leedjes van bijvoorbeeld een prachtig leedje over teken zingen. Prachtig vond ik het nu. Ik ga zelfs nog het horen in het ogen. Wie je denkt, dat is het enige zeggen dat houdt de zussen in de finale. Of de voorrondes. En ja, dat vind ik dan fijn. Als het fijn is, vind ik het fijn. En als het niet fijn is, dan zeg ik het zo lang dat ik het toch fijn vind. Na 11 jaar ontstonden eigenlijk de allereerste problemen voor het LVK. Verkost dat tot een apart concours was in die eerste 11 jaar met die arrangementen enzovoort. Dat waren niet op te brengen. Plus, tot veer dus niet als LVK bij de luikers te komen, want we hadden het medium dus niet. En de ROZ die hadden dus wel het medium. En dan heb ik toen ook gezegd van jongens, je laat het met in het verken steken. Het LVK leep dus al vrij snel tegen financiële problemen aan, maar had eigenlijk ook een zender nodig om het volk te bereiken. De ROZ, de voorloper van L1, had er wel oren nog. Heel weinig mensen kosten dat. Ik kost het zelf ook niet, of ken je het niet. En ja, toen dacht ik van het krit lekte de zoet. En dat heb ik toen uitgenodigd in een programma van Speulenteren destijds. En toen had ik al een plan klaar. Ik denk als we nog samen naar de kroeg gaan, dan leg ik hem dat vuur. Hoort je het bestuur, maakt het wel veel kleiner. En dan gaan we dus volgens een formule die ik toen heb bedacht, gaan we dat doen. En dat was het punt dat ik dat toen oppikte. Maar ik denk, ik moet in de Weentje ook op zondag een programma maken en op vrijdag Speulenteren. Nou, dat gaan we doen en dat is toen gelukt. De helpende hand van de Limburgse publieke radiozender komt net op tijd. Want in 1984 dreigt het LVK failliet te gaan. Op een gegeven moment waren we dus door de provincie gaan. Toen waren we in het Corneliushuis in Heerlen. En toen was het super echt slecht weer. Dat we dus 80 lui in de zaal hadden. En we waren dus afhankelijk van de entrees van de lui. Dus toen hebben we dus op een gegeven moment, hadden we, ik heb van 2500 gulden hadden we toen tekort. Toen heeft Bertha gezegd van, nou ja, ik leg dat even op tafel. En toen hebben we dus gezegd van, met Bertha, voor het jubileum heb je een cent terug. En gelukkig heb ik er toen inderdaad die 2500 gulden terug kunnen brengen in geleen. En die heeft ze toen aan de kinderen gegeven. Maar dat was dus financieel dus niet meer te redden om dat op die manier te organiseren. En dan gaan we nu laten horen Wim door is naar de finale op 6 februari in Weert. Programmamaker Alf Poel kreeg gelijk. Vanaf het moment dat de Limburgse radio achter het LVK gaat staan, is het LVK alleen maar gegroeid. De enorme impact van de regionale televisie, die moet dan nog beginnen. Had ze in de gaten van dit is echt iets voor de radio en later voor de televisie? Vanaf het begin, want ik kom uit de sport en ik gooi van wedstrijden. En als je een liedjeswedstrijd hoort, dan heb je er altijd een hoop kaal over, want daar is iedereen die verschillende smaak. Dus als je dat doet, succes verzekerd. Ja, zeker. En dat wordt het eerste deel van de reportage die we maakten over het 44 jaar bestaan van de stichting LVK. We hebben nog ongeveer een minuut om te stemmen, dus heb je het nog niet gedaan, dan kent het nog steeds maar wel nog maar 1 minuutje. Ik heb het idee dat hier iedereen gestemd heeft. Meneer Bovers, heb je ook al gestemd? Nee, ik heb niet gestemd. Waarom niet? Ja, ik durf niet te stemmen, hè, want anders, ik moest een partij kiezen en de wedstrijd lessen. Je wilt nemers vertrekken? Nee, ik heb al nummer 0 willen induwen, maar dat ging niet. Oké, ja, goed. Nou ja, ik snap het wel een klein beetje. Toch even, Jos, kan ze even kijken hier? Wat heb je toe aan? Een half hanenpak. Een half hanenpak. Zo het stoe in dat pak net? Een kwart hanenpak. Heb je veel keer LVK worden verrucht? Van slechte 18 aan de keer. Het werd nooit, hè? Wat nee? Het werd nooit, hè?
Ja? Ja, nee, het went nu. Goed, dames en heren, het kloksgelub in beeld. De stem is bijna afgelopen. Houd je gewoon in de gaten. Als je nog niet ge-sms hebt, dan zit je vreselijk nu te laat. Zien we aan, is het stemmen toe? Regies, ja, het stemmen is afgelopen helaas. De stichting LVK die gaat nu enorm hard aan het werk om al die stemmen bij elkaar op te tellen. Dat gaat nog met de hand, ja, die bestond 44 jaar, dus dat is toch een bepaalde leeftijd gebonden. Nee, dat is niet zo gedaan met computer. En de stichting LVK die ging op tour, die ging op tournee in 11 steden toch door gans Limburg. Ja, ze bestaan 44 jaar, dus die 11 steden kosten ze niet in einde dag doen. Dat deden ze in 2 dagen. Kijk met naar het verslag van de tweede dag, 11 steden toch, 4 keer 11 jaar LVK. Het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours viert het 44-jarig bestaan met een bustour door Limburg. En dit geeft ons de kans om het eens te hebben over zaken die het LVK de laatste jaren beïnvloed hebben. En dan kijken we allereerst zelf eens in de spiegel. Ja, ik denk dat de media in dit geval dus de ROZ, Omroep Limburg en L1, dat die daar schuldig aan zijn aan het enorme succes. En de vastelovendjes weer wortel geschoten bij de jeugd. En ik denk dat dat daar heel veel mee te maken is, ja. Maar als je nou juist dat in elke finale in de afgelopen jaren er ongeveer een derde is wat constant nee is en wat zich aanvult. Nou, je moest nee talent hebben, maar je moest ook mensen hebben die een spoor verdiend hebben. En eenmaal die zijn sporen heeft verdiend, komen we tijdens de bustour tegen in Alt-Gelen, de weeg van het LVK. De slag, zal ik maar zeggen, tegen de Hollandse slagers is eigenlijk helemaal gewonnen. Want tenminste hier in Geleen, de huurt geen Hollandse slagers. Het is eigen geworden. En in het vervolg daarvan zijn ook toch ook wel de plaatselijke liedjesconcoursen belangrijker geworden. Dus Limburg zingt Limburgs. Hè. Ja. Kijk, er zijn de liedjes die de laatste jaren gewonnen hebben, die zijn zonder meer super, die zijn hartstikke goed. Maar het wijkt toch wel vaak af van, het zijn popliedjes. Als ze door het woord vasteloven doet holt, is het gewoon een goed nummer. En dat zou Marco Borsato ook kunnen zingen. Ja. Maar wie komt dat? Ja, de tijd verandert. Bob Dylan heeft het ooit gezegd, the times are changing. En dat krijg je dus nu ook. Ook neven het kunstgrasveld van voetbalclub SV Hulsberg laat het publiek uit om het LVK te feliciteren met het jubileum. En er wordt nog gedacht over de enorme muzikale diversiteit die de liedjeswedstrijd in 44 jaar heeft opgeleverd. Vooral de laatste jaren. Dus ik weet nog niet of het textueel zoveel beter is als bijvoorbeeld 10 of 15 jaar geleden. Het is vooral qua muziekstijlen heel breed geworden. Ja, en wat is er het gevolg van? Aan de ene kant is dat geweldig, omdat we dus niet 8 marsen en een Welsk in de finale hebben, maar voor elk wat wils. Aan de andere kant krijg je dan ook wel eens een beetje de discussie van ja, wat is nu vastelovend en wat sjoert er tegenaan en wat is het absoluut niet. Ik denk dat rond 2010 daar in de veilinghallen in Torn, dat daar een kentering is gekomen. W3 kwam er met vandaag als winnerroutebus. En daar is ook zo langzaam, denk ik, waar een kentering ontstaan tussen de traditionele nummers. Waarvan ik denk van pak zo'n nummer als waar we niet zo knap de knappe rikken, pak de kriebels. Zou het die op vandaag nog redden? Dat vraag ik me af. Ja, maar toch van de andere kant dacht ik dat we nog redelijk zo een middenweg hadden gezocht destijds. Maar ik denk wel dat we inderdaad de beweging in hebben gezet in het andere vastelovensgeluid. Maar als het vergelijkt met nou, dan zien we onder het Alms, man. Ja. Zie de liedjes terug als van 10 jaar geleden. Het LVK-bestuur wordt ook in Venlo ontvangen. De stad die het LVK maar liefst 12 keer won. In Jokes Hoenderstal geit het op zijn Jokes. Het is niet de vereniging die Venlose LVK-inzendingen ook al in het eigen producties actief steunt. Het moet geen populariteitswedstrijd zien, het moet uiteindelijk de kwaliteit zien van het Limburgse vastelovenslied, wat doorslaggevend is. En dan hebben we alle vertrouwen in de juiste beslissingen van de jurering zoals die door het LVK wordt ingeregeld. Als je kijkt naar de Marotte en de Pielhazen, zullen die roepen iedereen op om te stemmen. Ja, dat zijn keuzes van die verenigingen en die respecteren wij. Het is in het verleden allemaal best wel makkelijk gegaan eigenlijk. Want Venlo had gewoon ontzettend veel kwaliteit in de hoes. Dus die liedjes die vonden hun weg meestal eigenlijk bijna vanzelf naar de finale. Ik denk ook wel door de punten van vakjury en zo.
Maar nu in de tijd dat er inderdaad meer gestemd moet worden, of dat er, laat ik zo zeggen, dat er gewoon één enkele stem uitgebracht kan worden, ja, dan komt ze er toch wel achter dat we niet meer uit de hele provincie stemmen kunnen krijgen. En dat het toch wel lastig wordt. En dat Venlo eigenlijk niet gewend is, denk ik, om actief te stemmen. Ik denk dat dat er meer is. Maar het is niet zo gewend, denk ik, dat dat ook wel een doorslaggevende factor kan zijn. Wat blijft Venlo de laatste jaren op het LVK? Ja, ik heb geen idee. Dat zijn natuurlijk de keuzes, ook van tekstdichters en van zangeressen. Of ze wel of niet door aan mee willen doen. Net zo goed als dat het keuzes zijn van diezelfde mensen, of ze in Venlo mee willen doen. En nogmaals, het gaat zich er niet zo om of ze nou wel of niet door een afweging maken, of welke afweging zullen maken. Het gaat om het liedje. De muziek waar wij in Venlo zo ongelooflijk vuurs op zien. Een vastelovend zonder leedjes. Het is eigenlijk niet voor te stellen. Dus wordt het 44-jarige LVK misschien wel 1000 jaar oud. Als het maar, zo vinden de meeste mensen, eerlijk verloopt. Ja, dat is het altijd geweest. Maar als ze maar stemmen, één stem mogen uitbrengen dit jaar, dan denk ik, nou hebben we een echt probleem. Maar als er 4000 mensen uit Maastricht stemmen die allemaal op dat liedje van Maastricht. En die 4000 mensen wonen niet in Grubbevorst of in Guttekoven. Kijk, dat is altijd te doen rond het LVK. Hè? Of het nou om kaartigheid, of het gaat om jassen, of nou, noem maar op. Andere punten scoren. Andere punten scoren, of regiojuries, of noem maar op. En op zichzelf, je kunt ze door bij je spreken moeilijk over doen, maar je kunt ook denken van, nou ja, we moeten een aantal dingen gewoon blijven regelen. En een aantal dingen moesten ook willen blijven aanpassen. En het feit dat er geduns over is, betekent dat het leeft. Dat de mensen bezig willen. Dat ze er vooral ook betrokken op zien. En dat moest ze zin vast te houden. Maar tegelijkertijd moest ze natuurlijk ook niet de oog zien voor soms ook terechte kritiek. Ja, de luchtigheid is er inderdaad vanaf. De spanningen worden steeds groter, de aandacht wordt steeds groter. Zien wij schuld? Dat zien we allemaal schuld, heel simpel. Men maakt het ook steeds groter pak, de halve finales. Het is de volle bak, het leeft gewoon. Maar de spanning, ik moet erbij huren, bij die laatste 60, bij die laatste 20. Ja, dat is natuurlijk altijd wel geweest. Maar het wordt langzaam, met de loop der jaren ook wel spannender. Ja. En dan merk je ook wel aan de teleurgestelde reacties als men er niet bij is een jaar. Ja, dan denk ik, jongens, reflecteer eens goed. Kijk kritisch naar die nummers. Doorgaan met de kritiek van de vakjury. En doe het volgend jaar wel met. En gang in therapie. En gang in therapie. ja. Op de bühne hier in Eggen het enorme feestpaviljoen voor 6000 ontzettende mensen. De band Knallerman. Ja, echt zit gewoon een band doet echt op het podium om de lui tijdens de pauze te vermaken. Twee man moet ik feliciteren. Chef, de first van de organiserende vereniging, des Jurk vandaag. En ook Tom, een echte vaste loverschek. Des vandaag ook Jurk. Heb ik dan ook weer netjes gedaan. Heb ik ook wel allemaal bunnen gekregen. En we zijn een beetje aan het wachten op de uitslag van al die juries. Die zitten hier achter. Die moeten natuurlijk overleggen, die stemmen moeten bij elkaar opgeteld worden. En ook de sms'en die moeten goed nageteld worden of toch een dubbele bij zitten. Daar wachten we nog heel even op. Maar gelukkig kunnen we weer putten uit het enorme archief van Omroep Limburg en van L1. En dan hebben we bijvoorbeeld hele oude LVK's. We gaan terug naar het jaar 1996. Toen vond het LVK nog plaats in een bescheiden zeilke. Het gashuis in Horst. En volgens mij won daar voor de allerlaatste keer een Maastrichts liedje. Het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours presenteert... Het LVK van 1996 telt 220 inzendingen, maar staat als evenement echt nog niet in gans Limburg op het netvlees. De hoofdjury zit in de grote radiostudio van Omroep Limburg aan de Bankenstrode Maastricht om liedjes naar de halve finale te sturen. En die vinden alleen nog plaats op de radio. Met nette mannen, met sliepsen. En die vertellen welke liedjes zijn doorgedrongen tot die halve finales en zo dus te huren zijn in de huiskamers. 96 is ook het laatste jaar dat het LVK alleen van de radio is. Want 97 is het jaar van de geboorte van regionale televisie. En dit zal het LVK in een andere dimensie brengen. Het gashuis in Horst mag de finalisten van 96 begroeten. Het team van Omroep Limburg bereidt de zaken voor. LVK-voorzitter Krit Leenders met de allereerste laptop ooit. En gebeld wordt in de tijd toen nog met een telefoon en een kabel eraan. Belachelijk. En als de technici in de zaal en ook in de radiowagen de knoepjes de goede kant op hebben staan, dan mag presentator Alf Poel aftrappen voor de finale. In Horst, in het gashuis.
Met de zingende kapper van Ulestroten, Gaston Jacobs, voor de tweede keer in de finale. En dit is uit Gebroek Circus Vasteloven met rechts zangeres Julie Vijgen. En uit Heel, de Serama's. Voor Tegelen, Tij en Marij, met een van de mooie nummers van Peter van den Akkerzaliger. En de chaos oes Keergro, Ummerdonever. En deze flitsende mannen nemen zich het duo Amazatie uit Maastricht. Draaien is het motto. Bij de puntentelling hadden de makers van Draaien, het echtpaar Ursula en Bert Garnier, het needruig. De laatste 9 punten zien genoeg voor de overwinning. De Bertha Paulussen trofee gaat naar de hoofdstad. Dopbussen. LVK 1993, winnaars draaien worden van Duo Amazatie. Laten we nog een keer in het archief duiken. Tom Doesborg maakte weer een mooie compilatie van een LVK 7 jaar later. We gaan naar de Rode Hal in Kerkrooij en volgens mij gewoon half voor dit jaar nog de presentator. In 2000 is die finale in de Rode Hal in Kerkrooij. 262 liedjes zijn ingestuurd en 19 daarvan belanden in de finale. De Bertha Paulussen trofee moet ingeleverd worden door de winnaars van 1999, de liedjesmakers Bert en Ursula Garnier, van het nummer Heb dich weer gevonden, gezongen door de toen nog onbekende Erwin en zijn meerkoor. Nog snel even de stuf wegblazen en een afscheidspunneke, alsof Ursula aanvult dat Maastricht na 1999 voorlopig niet meer gaat winnen. Welkom bij de finale van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours 2000. Het eerste in een no-eeuw, het eerste in een no-millennium. En dat millennium zal een groei voor de LVK betekenen qua omvang, maar ook de televisie gaat zich er steeds meer mee bemoeien met de finale en dat is in de Rode Hal al te merken. Voor het eerst op de bühne de Groot-Sittardse groep Cartouche die Tam Tam maakt. En natuurlijk een toerswedstrijd voor Ummerdonever met de pincode slagen. En het zien de Noordaag van de Gelense klonenzanggroep Dik Betaald BV. Achter de tuba aan van Koos Snijders en Jo Deuzings. En de groep De Leste Oormoed Remung had in dit tijd succes met Door Jank mich Maria over het Mariabeeldje in Brunsum dat spontaan was gaan beuken. Maar probeerde het heel op het LVK met het liedje Ik heb een schroefje los. Ik heb een schroefje los, wie zal dat nog verkennen? Het is niet te geloven wie ik niet verbinden. En voor Gent Miljoen is natuurlijk van Gaston en Vreun uit Ulestroten een liedje van Gaston Jacobs. Maar de meeste punten gewoon weer eens Novendo. Een bijzondere overwinning voor Frans Boermans, die een jaar daarvoor is gestorven en dus voor zijn duet nog een briljante tekst heeft aangeleverd aan componist Wim Roeven over het meisje Josephine. Het LVK 2000 startte het nieuwe millennium zonder bugs, maar wel met een overwinning voor Vendo. Ja, de
band Knalleman nog steeds op de bühne hier in het gigantische feestspel van in het smalste stukje Nederland in Exosteren. En ze hebben een nieuwe zangeres erbij, dus weer uitbreiding voor die band die hier uit eigen dorp komt. Volgens mij gaat het best wel goed met de jurering. Want ik kan nu aankondigen dat we even naar de boodschappen gaan. En dan komen we weer terug bij u met de eerste uitslag. Spannend! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Alle smaken, Therme 2000, New Energy Systems, Tetru, Bohaco, Volta Limburg en Carvitaal.